Kijk eens aan, daar zijn we al. Kapitein Mossing, nummer 2, Frank Jissen. Never snows in september. Goed, ik was u aan het vertellen terwijl we de landing bekijken van de eerste stink naar buiten dat ik nu aan het vliegen ben. Want het is geen C-130, het is een C-160. Dit is een Duits toestel en hoe zie ik dat? Daar waar ik net de Hercules zag, de C-130, die heeft 4 motoren en deze heeft er maar 2. Zoals u ziet, dus dit is een Duitse C-160 Transam. Tik op de schouder, hij zal het vliegtuig verlaten en zo snel mogelijk achter hem aan komen de rest van de para's. Die maken bij de deur, lopen van achter naar voren en bij de deur maken ze dan een haakse hoek. Dan wil je kort aanlopen, hap links rechts en dan actief uitstap. En bij die actieve uitstap maak je dan een exit. Dat voorkomt weer dat die lijnen. If you have a twist, you do a cycling motion and you will try to turn as, just as long as needed. In order to have all the twists out. U heeft hier de Duitse parachutes gezien. En ja, dames en heren, als het goed met Nederlandse parachutes, dus met die gaten erin, nou dat gaan we snel zien. Kijk eens, ja hoor, daar zijn ze. 11 Nederlanders in dit vliegtuig, 15 Britten, 14 Duitsers en 20 Amerikanen. I will tell you about this aircraft later, but let's first see what will happen when the first jumpers.